Dit is van de band Awkward Eye, Jurre de Haan. En ik zie weer... Want Jurre gaat een nummer zingen van een zanger waar wij geen bewegend beeld van hebben. De man is heel erg lang geleden al gestorven. Namelijk... Washington Phillips. Washington Phillips, een oude blues, prachtige zwarte blueszanger. Jij gaat jezelf begeleiden op een... autoharp. Want dat deed Washington ook? Nee, die speelde geloof ik of op twee zieters of op een soort harp met daarop een klein piano gedeelte geïnstalleerd. Waar ik de naam eigenlijk niet van weet. Maar niemand weet waar hij op speelde. Maakt ook niet uit. Waarom per se deze hele oude knakker? Omdat ik dit liedje ergens vond en betoverd was door het mysterie wat er omheen hing. Door zijn timing en de hele sound. En dat ik überhaupt niet wist wie het was. En nog weet waar hij het op speelt. Later kwam dat er nog bij. Maar, en ik vond het leuk om een nummer te spelen dat niemand kent eigenlijk. Gelijk heb je. Hoe heet het nummer? A Mother's Last Words to Her Son. Of Mother's Last Words to Her Son. Jurre de Haan. Forget the day when my dear mother sweetly sang, "You are leaving, my darling boy. You always have been your mother's joy. Now as you leave in this world to roam, you may not be able to get back home. But remember Jesus, who lives on high, who's watching over you with a mighty eye. 'Cause the world is so full of old sin and woe, and many sorrows everywhere you go. Now just remember Jesus, who's everywhere. If you get in trouble now, he'll meet you there. And if you bow down before his face and trust in him for saving grace, now if you have a burden, he'll make them light. He sure will guide you all in the right. Now when I think of my mother dear and how often she did felt her cheer, well, my wandering mind was going astray, was saying, son, accept the way. Jurre de Haan! Te gek!